Welkom bij deze video. Actieplan voor bestaan, existence. Agroforests, agrobossen zijn key en worden steeds meer biodivers en koolstofvastleggend. Deze agrobossen zijn nog steeds te vinden in het Amazonewoud en vertonen nog steeds extreme bodemvruchtbaarheid en productiviteit. Ze werden enkele duizenden jaren geleden gebouwd, verrijkt door Amazon en haar Amerins. Zij en hun extreme biodiversiteit zijn de sporen van een verleden waarin wij mensen, toen de Amazon-Amerins, een soort bewakers van de planeet waren. En van al zijn biodiversiteit. Zoals ook het geval is in de Amazon-Amerind-mythes. Hun nakomelingen ervaren geen hersenatrofie die wij moderne mensen meer en meer ervaren sinds we het Amazonewoud verlieten. Deze hersenatrofie is de basis van de grotere perfecte storm die zich nu aankondigt. Referenties en benchmarks van DIPS. Om enkele referenties op te frissen, de World Health Organization verklaarde dat pest en tuberculose sinds het begin van de jaren 90 weer de kop opsteken. Alle hier gepresenteerde gebeurtenissen passen in deze periode. Significante pestepidemie in Indië in 1994 verklaart de extra dip in de life expectancy in 1994. 2003 pestepidemie in Algerije na 50 jaar stilte, 50 jaar zonder pest. 2017 pestepidemie in Madagaskar. In 2019 pestepidemie in CAR, Central African Republic, vroeger Congo of Zaire. JM, binnenkort zal ik op dit punt in deze video een kaartchart presenteren die zal linken naar een video waarin ik de hypothese en details inclusief benchmarks van de 7 moderne epidemieën die een grote perfecte storm vertegenwoordigt die op lange termijn ook zal weerspiegelen als het negatief worden van de levensverwachtingslijn zoals dat voorspeld werd door Kent Thornburg. Figuur met stijgende vroege dood, early deaths, onder jongeren sinds 1960. Dat was het gouden tijdperk van antibiotica dat ten einde loopt, maar aanzienlijke stegen in de periode 1980-2000 en met een spectaculaire zorgwekkende sprong in of voor 2019. Dat is minstens een jaar voordat het echte coronavirus of het actuele coronavirus de wereld trof en in het begin van 2020 officieel tot pandemie werd verklaard door World Health Organization. Die dip is niet, of die stijging is niet verklaarbaar door of vanwege veroorzaakt door het acute coronavirus, maar is eerder symptomatisch van iets vroegers en groters, namelijk sinds 1980 of zelfs daarvoor. 1980 is al 43 jaar geleden. Antimicrobiële middelen, of AM, vertegenwoordigen tenminste een deel van het gif in de staart van de huidige pandemie. Dat gif in de staart is symbolisch. Wat de adjunct-directeur van de CDC zei, zie enkele hoofdstukken of video's terug, en of wat ik en vele anderen vermoeden, is dat de toenemende AMR ook te maken heeft met het feit dat patiënten met het coronavirus antibiotica kregen. Althans voor mij, JM, om heel begrijpelijke redenen. In 2020 gaf CDC de schuld aan het actuele coronavirus voor dit verlies aan vooruitgang tegen AMR, antimicrobial resistance, en koppelt het verlies losjesweg aan het feit dat patiënten met het coronavirus antibiotica kregen. Intermezzo, voor sommigen zou deze onbedoelde losse koppeling de indruk kunnen wekken dat zorgverleners te veel antibiotica hebben gegeven. Maar ik vertrouw erop dat wat ze deden gebaseerd was op de basis van de juiste ervaring en met de bedoeling levens te redden. Verder heb ik er alle vertrouwen in dat de zorgverleners vanaf dat moment meer levens hebben kunnen redden door het gebruik van antibiotica onder andere. Tegenwoordig zouden er meer alternatieven kunnen bestaan, maar op dat moment hadden ze geen of weinig ervaring met corona en geen toegang tot alternatieven, of konden ze deze alternatieven niet gebruiken, dus gebruikten ze waar ze wel toegang toe hadden, waar ze wel aan konden geraken en toen konden gebruiken. En dat lijken antibiotica te zijn, onder andere. Einde van het intermezzo. Andere health organizations en andere bronnen, zoals wetenschapsmedia, lijken te waarschuwen voor een bedreiging of voor meerdere bedreigingen. Dit is het einde van deze video. Bedankt voor het kijken. Het onderwerp van de volgende video zal zijn, punt, World Health Organization waarschuwde voor meer uitbraken van endemische ziekten. Geef AUB een duim omhoog en abonneer je op ons kanaal. Ik hoop je te zien in onze volgende video. Doei, bye.